Ja, ik ben Lubbert Visser. Ja. Ja. Hey, en we staan in die werkplak. Wat stiet je er al, jij jong? Nou, je stationaire motors en soort mensen nemen het al wat easier. Maar, Dat doe net. nee, nou ja, in principe is het warm. Je kent er niks meer van. Nee, want dat zoek vreeg je de sleutels erom en dan werkt het weer en dan. Nou ja, dan is het leuk voor de app. Of dan zie je weer wat nice om weer te mooi te zien. Hoor. Hoeveel hesto van die stationaire motors? Nou, ik denk op het moment tegen 60. Hoeveel van die stationaire motors binnen er eigenlijk? Hoeveel? Nou, ik zoek net weten. Gigantisch volle. Ik bedoel, dit spul is al van 58 ongeveer maken. Dus dat die echt met de techniek of uitgeënt. Of achteruitskitting zijn. Die hoeft het wat minder degelijk. Maar vies dit dan ik mooie techniek? Ja, dit is hetzelfde die oude motors, maar je keer dan nog een hondje vrede nou. Cool. En dan komt je Rick van de Pleetsdag. Ja, ik ben echt een verwaartster. Hoe ben die dan, die echte verwaartsters? Ja, had het beste meesten. Ja, ik heb steeds meer import, maar ja, daar kun je niks van aan, dat jij erbij. Is dat slim dan? Nou, verwaartsters ben wel leuk. ja. Want hoe ben ja, kun je dat uitlezen of dat net? Hoe ze binnen? Nee, verwaartsters, ik ben net een beetje mee opgegroeid en de laatste 20 jaar is het waar voor wat groter worden. Dus, ja, er komt er meer meesten bij, dus ja, zie je dat, dat is de tier. Nou heeft zo Sammels motors, maar ik jukeboxen. Hoe komt dat zo? Ja, de motors is veel, begin je met je motor, dat stond hier nog een paar keer, die hadden veel motor. Ja, dat weer mooi om dat onder praten helpen. En dan zie je in de buurt dat de boeren binnen die nog een motor hebben. Zei ik bij de buurman, nog een motor het hak. Dan hebben we die onder praat op. En op de deur is het dichtbij op en dan zie je verder en ja, zo wordt de verzameling dan wat groter. Dit is mijn knutselhak, zo neem ik het dan maar. Hier gebeurt de reparatie, zeg maar. Ja. En voor de jukeboxen is het natuurlijk bin. Ja, jukeboxen met bands, dat is elektronica en contacten en dat kan net zo best hoe vocht. Dus ik ook zie mensen die zo'n keerpje van die dingen die kun je net in een squarker zetten. Dat moet al in huis of in een verwarmd hok. Want dat is dan binnen een jaar dan steek ik op de stoep en dan maak ik ze weer matje.